even maar formeel doen, hè? Mag ik? Ja. De bedoeling is uiteindelijk dat heel Limburg, alle Limburgers komen in aanmerking voor deze vaccinatie. Je bedenkt het nog zo mooi op papier, maar in de praktijk loopt het toch altijd net wat anders. Dus het werkt niet alles zoals we denken. Sorry. Mijn schuld. Nee, dit is de calibratietesten. Dames en heren, zakenvrouw van Limburg 2017. Christiane Rijken. Niet verwacht, maar wel echt heel erg cool. En natuurlijk een heel kort woord van dank. Allereerst aan mijn ouders, die mij toch wel de ondernemende, maar ook de Burgondische levenswijze met de paplepel hebben weten in te geven. Onze kernexpertise is het gebruiken van, in dit geval nanodeeltjes, voor enerzijds kanker beter te behandelen. Maar eigenlijk kun je diezelfde nanodeeltjes ook gebruiken om een soort van virus na te maken. Het coronavirus kent ook het zogenaamde S-protein, dus het stukje eiwit wat aan de buitenkant steekt. En dat bouwen wij eigenlijk ook na in het lab. Het is spijtig inderdaad. Mijn moeder is helaas verloren aan dementie. Maar dat is voor mij wel ook een drive geweest. Probeer wel het maximale eruit te halen. Maar dat betekent voor mij persoonlijk dat ik altijd terug ga op werk, maar ook op privévlak. Wat is voor mij nu het belangrijkste? Wat is de hoofdvraag? Wat wil ik graag bereiken? En dat het uitkleden, oké, wat zijn dan stapjes? Hoe kan ik daar verder aan komen? En wat is die hoofdvraag? Nee, wereldwijd impact maken. And my abiding hope, my abiding prayer, is that we emerge from this ordeal with a new wisdom. To cherish simple moments. To imagine new possibilities. And to open our hearts just a little bit more to one another. Ja, ik denk dat het gaat om en de onderliggende technologie, dus wat wij hebben ontwikkeld, maar ook de samenwerking met Intravac, want die hebben gewoon heel veel kennis, dus echt een goede synergie opgezocht. Ja, en dus er zullen niet alleen maar corona, maar er zullen altijd infectieziektes blijven komen. En samen met Intravac denk ik dat we een hele goede combinatie hebben om snel voor nieuwe ziektes nieuwe samenstellingen te maken en die snel te testen. Dus ik ben heel blij dat we hier in Limburg zitten. In de zin, we hebben heel veel connecties ook met het ziekenhuis, met de universiteit. Dat we hier sinds 2014 al zitten en deze infrastructuur hebben met de samenwerking. En dat is allemaal ook deels mogelijk gemaakt door Limburgse investeerders. Dus nou, ik kom uit de buurt en ik ben na 17 jaar Utrecht ben ik weer teruggekomen. En ik voel me hier wel als een vis in het water. Sorry, wat? Ja, een beetje fijn.